Nou, zoals je ziet, het is al een heel gebouw geworden. Momenteel zijn we bezig met ja, de laatste loodjes. Hè. Dus er moet nog van alles in het klein nog afgemaakt worden. Het gebouw is eigenlijk zo goed als klaar. Alleen er moeten nog allerlei systemen getest worden. En ja, als dat allemaal klopt, dan komt er een moment dat er een oplevering komt. Hè. En dan als de oplevering gedaan is, dan krijgen wij de sleutel. Zo moet je dat dan zien. En dan mogen we ook verhuizen. En dat zal dan in eerste instantie inrichten worden. We doen er wel een aantal weken, maanden over voordat we dan echt kunnen verhuizen vanaf Kralendijk hier naartoe met gedetineerden. Dus het is echt, ja, het zijn de laatste werkzaamheden die nu nog verricht moeten worden. Is er een deadline wanneer jullie erin moeten? Nou, er is niet zozeer een deadline. We willen wel graag een deadline, maar ja, dat is niet aan ons. De bouw is de bouw en daar kunnen we niet zo veel invloed op uitoefenen. We willen eigenlijk zo snel mogelijk over, maar er is op dit moment niet nog echt een harde datum. Dus ja, zodra die er is, dan zal er ook over gecommuniceerd worden. Maar een deadline is er niet echt. Wat is het verschil van deze gevangenis en die van momenteel in Playa? Nou, in Playa, dat is eigenlijk een gevangenis die is niet bedoeld om lang te blijven bestaan. We zijn daar ook klein behuisd. We hebben niet veel ruimte om activiteiten te doen. We doen wel activiteiten, maar niet voldoende. Dus ruimte, dat is het verschil. Dit is een gebouw waarbij we kleinere units hebben. Het is ook beheersbaarder, het is comfortabeler. Ja, alles is nieuw uiteraard. Activiteitencentra die is uitgebreid. Grote arbeidszalen waar we onze nieuwe bewegingsfilosofie ook kunnen toepassen. Banpo Cambio, maar daar kom ik later in de tijd nog wel eens over in de publiciteit. Dus het is eigenlijk gewoon 100% verbetering. Bestaat deze gevangenis uit blokken? Bijvoorbeeld van mensen die ernstige straffen krijgen, zijn apart van die anderen? Nou, het zijn dus inderdaad, het gebouw bestaat uit verschillende units. En het geeft dus ook de mogelijkheid om inderdaad categorieën te scheiden. Jeugd bijvoorbeeld, vrouwen, mensen in een huis van bewaring. En ook mensen die wat langere straf hebben, proberen we gewoon bij elkaar te selecteren. Omdat dat vaak een andere aanpak vereist, een ander regime. Dus we proberen zoveel mogelijk categorieën te scheiden.